Ja, ik was eigenlijk net een beetje gerustgesteld. Ja, want ik had die peilingen gezien van Maurice de Hond. En ja, daar zag je dus een beetje zo van 24 voor GroenLinks en de Partij van de Arbeid, hè, voor die Timmermans. En dan zag je 26 voor de VVD. En die Omtzigt, ja, die is gewoon een beetje uit de kopgroep weggesprongen. En die gaat met 31 aan kop ineens, ja. Dus ik dacht van, nou ja, weet je, als dat dan bij elkaar gaat komen dan, want daar ziet het dan wel een beetje naar uit, hè, dat dat dan een soort van coalitie moet worden. Ja, dan houden die VVD en die Omtzigt, die houden, zeg maar, dat GroenLinks gebeuren een beetje in toom. Hè? Ja, dat het een beetje ordentelijk blijft, zou ik maar zeggen, qua links. Maar toen zat ik te kijken dus naar het WNL op zondag. En daar zat Knulletje Klaver. En die Knulletje Klaver, ja, die zat natuurlijk en wabbel over we moeten eerlijk delen. En het ging ook weer over klimaat en heel veel over klimaat dit, klimaat dat. En ja, en dat Timmermans, ja, die was toch wel de man voor het torentje. En dat ging zo maar door. En toen kwam ineens het moment en toen zoek ik met de pletten, vrienden. Ja, want toen zei de Rick van de WNL, die zegt tegen Knulletje, die zegt, ja, maar luister eens even goed. Straks dan hopen jullie gewoon op Timmermans in het torentje. Maar dan zien we waarschijnlijk Jesse Klaver, zien we dan als minister van Klimaat. Rustig aan. Nee, dat is... En hij zei niks, Knulletje. Knulletje, die zei geen nee. En die zei, die babbelde er een beetje overheen. Van nou, laat de eerste kiezer maar eens praten en zo. En dan zien we wel. En ik denk bij mezelf, die Rick die zegt dat niet voor niks. Die Rick die weet dat gewoon. Die heeft dat gewoon ergens gehoord. En die weet dat hij op klimaat gaat komen. Oh, vrienden, dat zou het zijn. Knulletje Klaver op klimaat. Nou, dan zijn we gefeliciteerd, zeg. We zijn net bekomen. We zijn net klaar. Ja, met jongetje Jette. Op klimaat. En dat is al een verschrikking. En nu krijgen we dus zeg maar de 2.0. En dan zouden we dus Knulletje Klaver op klimaat. Ho, ho. Over de nachtmerrie gesproken.